geleden in de wedstrijd op een keer. Dat had je moeten zien, zo'n negatieve sfeer. Was het gat in de begroting, dat alle aandacht trok. Leek wel 1000 keer groter dan dat van Markie de Blok. Maar boven de tunnel voelt zijn stemmetje heel hoog. Zijn streekske was aan het fonkelen en hij startte het betoog. Hij zei: over de begroting is al heel wat afgeluld. Ik zal u dus vertellen hoe dat gaatje moet gevuld. De lonen zijn bevroren, halleluja, Elio. De lonen zijn bevroren, koop maar vlug uw kerstcadeaus. De lonen zijn bevroren, halleluja, Elio. De lonen zijn bevroren, koop maar vlug uw kerstcadeaus. Dus kwamen er besparingen, dat was Dirupels plan. En extra was een aantalrest van de gewone man. De alcohol en tabak vliegen weer de hoogte in. In plaats van te genieten, kloppen wij op onze kin. We hebben nog geen spaargeld en het brengt nog minder op. De werkmens krijgt nog minder dan wie hele dagen dopt. Dirupel sprak: vergis u niet, ik ben een optimist. En wat ze ook vertellen, ik ben geen marxist. De lonen zijn bevroren, halleluja, Elio. De lonen zijn bevroren, dan worden uw kerstcadeaus. De lonen zijn bevroren, halleluja,